schieten in het Britse mut, daar wordt ze lekker zwaar. Ik wil mee in die test gezegd, ik wil mee tegen de morgenvlek. We dachten hier een vleugel maar jou bereid. Ja, ja, ik ga de blitsing door. Ik ga de blitsing door. Ja, dat is shit maar hoor. Anders die mensen veren zijn, kan ik schieten door. Dat gelieden. Hey, vroeger op de kleuterschool, toen was in de grootste